Dit is wat een vers ploegje? Ja, morgen achteraan dan. Ja. En wat doe je hem dan voor speeltjes? Blikspuit. Dus wat ben je hem dan braaf en ben je? Ja, soms. Valt mooi, hè? Ja, doe je hem gewoon zo doos? Ja, Kattenkweer. Nee, dat Dus denk zo'n ik. bootje, dat is het mooiste. ja. Ja, Echt het mooiste. Dan ploffen ze. Wat meestal wil worden. Ja. Dus je bent eigenlijk helemaal geen aardig bij, je bent heel gemeen bij. Betrapt. Jullie die ideeën. Ja, komt er al. Het is mooi hoor. Het is mooi hoor. Mooi op televisie. Goeie. Goeiedag. Op de bank. Wat de toast kun ik even in. De wat? Nee, de toast. Is je een tosk? Ja. Maar je laat nu lekker op een bank te tukken? Ja, dat is het mooiste wat er is. Nou, medisch even een knipper. Ik ga nu naar vakantie. Na een week moet ik weer werken. En dan krijg je dus band dus onderdoor. Die meneer die had het betaald dat je hier op de bank doet. Ja hoor, ja. Maar dat heeft ik niet. Je bent welkom. Maar hij is wel vaker, die ben hier wat ondovers. Dat valt mooi, hè. Die ben onze braaf hier. Ja? Ja. En is het hier wat gezellig hoor, in het park hier? Ja. Soms is het wat dingen, maar dan... Ja, soms leest het met z'n volle. Nee. Maar soms is het Met de blij wezen dat ze hier binnen. Hoezo? Omdat de aarde Londen het minder heeft. Nou. God, dat bist leert er- wel al het kwalen van meester Pieter. Ik ben ook Piet Voordes en ik ben eigenlijk met Donald Duck begonnen eigenlijk in 1994. En sinds die tijd ben ik ergens altijd al bezig met Donald Duck. Ik heb eigenlijk de auto van Donald Duck maken. Maar ik denk van nou, ik heb die auto zo vaak tekend op papier, dus laat hem maar eens even in klei maken. Dus ik een stuk klei kocht, even een balletje van draait in de vorm van een ei. En hup, daar heb je die dan. Want ik denk van nou, weet je wat, het is makkelijker maar tekenen om eens even een model echt voor die neus te hebben. En dan van alle hoeken te bekijken van hé, dat is mooi. Dus ergens is het ook nog een hulpmiddel.
Ja, wat heb ik er nog zelf met? In principe heb ik er zelf niet veel met. Maar goed, hij komt voor in de strip van Donald Duck. Dus het is een heel belangrijk object natuurlijk, die auto van Donald Duck. Dus vandaar denk ik van, het was toch de uitdaging om een museum te maken. Want hoe vaak heeft hij hem begonnen tekenen? Nou, terugkeren natuurlijk. Dus het was toch eventjes de uitdaging om hem echt te maken. Hij staat nou nog hier op een keukentafel. Er gaat haast verhoring in komen. Wat gaat er gebeuren? Nou, het mooiste is, omdat het 60-jarig jubileum Donald Duck is, hebben ze mij vroegen om workshops te geven in het Stripmuseum Groningen. En daarna dachten ze van, hé, wacht eens even, deze is nog wat leuks, dat autootje van Donald Duck. Dus later toen hebben ze mij maild, mogen we uw auto lenen? Ik dacht van, mogen we uw auto lenen? Ik dacht, wat maakt ze met mijn auto? Dus dat heb ik eens even teruggebeld. Ik denk van, nou, wat is de bedoeling? Want we alleen nog maar één zin, mogen we uw auto lenen? Maar net de uitleg van dat het om dat autootje ging. Dus toen zei ik van, maar wat maak je met mijn auto? Een beetje rondrijden of zo? Personeel van een stripmuseum? Nou, hij staat toch in de parkeerkelder. Maar op een gegeven moment kwamen we erachter van, oh ja, het gaat om dat autootje wat op de site van Donald Duck staat, wat ik dus maakt heb. Dat ze die dus wouden hebben voor de striptentoonstelling van Donald Duck 60 jaar. Nou goed, en daar komt hij dus straks vanaf 20 oktober te staan. En daar staat hij dan te pronken en te ronken.